Door de harde muziek denken verschillende feestgangers dat de schoten in de beat thuis horen. Toch verneemt een enkeling wel iets opmerkelijks. Ik hoorde krakaka. Alleen dat kratata. Schrok je ervan? Wees keren dat shit, man. We hebben lange clips. Praat er niet te veel wanneer die ding spit hoor je. Shit is real nigga met een gun black. De Brit Mac. Spray direct. Is maniac. Bitches op mijn dik nigga. Doggy style als ik die bitches hit nigga. Blijf die pussy slaan, ik maak het wet nigga. Je hoort mijn bed nigga. Pop een fles nigga. Maniac nigga. Ik ben strapped up met een black gun. Transform net Megatron. Als ik blow klinkt het net een bom. Ik bedoel wanneer ik voor je kom. Face down de AK sound. Geen grap, hier is geen clown. Je weet zelf, dit is A-Town. Maak geen fout, want ik spray jou. We hebben Mac clips en stress, bitch. Meer actie dan je Netflix. Dit is dieper dan die rap shit. Dit zijn headshots, maak een hat-trick. Stretch je body net plastic. Geen stress bro, ik heb dit. Als schoten komt ben ik al exit. Mac 11 en ik bang op je whip. Gunshots, Wees keren dat shit, man. zijn niet bang voor gunshots.